Heel goed, heel goed. Ik heb een heel goed gevoel. En je bedenkt wat en je loopt er met mensen mee en die leeuwen er rek in. En dan komt het uit, zei je het ongeveer wel. Ja, dat ben altijd wel denkjes natuurlijk, die ik ken oors, maar dat is gewoon, ja, dat is jou zo'n lekker gevoel. En ja, dat is heerlijk. Ja. Hebben soort reacties van Jan? Ja, als het dorp is of de confirmation onderwijs en die beginnen direct horen. En vonden het echt wel leuk. Dus kennelijk hebben we eigenlijk een hele grote luisteraars die het meemaken. En ja, het beziek aan die kanaal plakken, om het zo maar even te zeggen, ja, dat is voortreffelijk. Ja, want Dori, het is mij, de jury, die weer in de bus bij alle locaties die er uitlussen wieren. Dori is mij als verslagjouwer, hoe weer dat? Ja, dat is heel noffelijk. Je komt op een plak en die mensen die ben al nomineren. Dus die hebben al een verwachtingspatroon. En die spanning zit er volop. En dat kan je ook wel een beetje merken. Mensen willen graag die bokaal winnen. Maar echt natuurlijk het deelbedrag. Want ja, dat kan er ook wel uit. Ja, daar kan je natuurlijk ook wat drinken van een keertje. En dan kunnen die jongens ook een beetje letter worden. En ja, het zou wel mooi wezen als we dat won. Ja, dat is natuurlijk prachtig om daarbij te wezen. Ja, nou kwamen je op verschillende plekken vanzelf. En het zeggen ik op alle plekken verschillend uit. Wat waren dingen die daar opvoeren in de jury? Nou, ik denk dat de veiligers daar het wel een bijdrage aan leveren. En natuurlijk, je vergeet er wel eens wat. Een vergunning letten. Dat wie een van de punten waar het echt wel een beetje om draaide. Maar dat kan gebeuren dat je die dan even net hebt. Maar wat is makkelijk om hem even op de telefoon te zetten. En daar heb ik een bij die helemaal gewoon op de telefoon. Ja. En de andere kant is natuurlijk echt, als je op zo'n plek komt. En ze hebben de brillen op en ze hebben oorbeschermers en ze hebben ballen als shit zeg maar. Ja, dat is, als je dat zegt, dan denk ik van ja, dit is een manier om het immateriële erfgoed van dat karbitsjitten, om dat in de lof te houden. Ja. Ja, maar er is zelfs al geloeden, Steven in de kranten, maar even kwart tussendoor van om vuurwerk te verbieden en dan maar karbitsjitten wat te opwaarderen. Die vanmorgen in de oude kranten als evenement. Oh. Ja, nou ja, dat is geweldig natuurlijk. En die kranten van Cobra's en dat soort spul. Ja, ik denk dat we er heel gauw aan hadden, maar het karbitsjitten, dat maar weer neer horen. En vooral ook de accommodatie eromheen. Dat je mensen wat, en vooral jongeren, wat te bieden hebben. Want zoveel is in het dorpen net het wan. En dan bij dit de hechtepunten in het dorpen. En dat maar we net even aan de kant komen. Daar maar we voor gaan. En dan komen er ook geen vernielingen. Althans, volle minder. Ja. Kees Doos is in de studio. Du had het tweede deel van het programma presenteren. Je vanuit de studio. Maar al die verslagjouwers apart. Hoe ging dat? Ja, mooi. Geweldig, ja. Ja, het haperde soms wel eens een keer een beetje, maar dat is het live radio natuurlijk. Ja. Ja, we gaan met jou niet zitten, maar we gaan een hele mooie media. We gaan prachtige radio maken. Dus, regelmatig even schakelen naar onze collega's dat dit we in het veld winnen. En ook best in het veld was. Hoe hast je het daar? Ja, ik weet het veld een keer. Ja, ik voel het prachtig. Gewoon een ballen plakken even te wijzen. En dan zegt ze inderdaad al die verschillen tussen de verschillende locaties, hoe ze daarmee omgaan. Die in een plek wie een grotere ploeg meestal als het orenplak. Maar iedereen beleeft een heel soort willen gewoon. En dat is een beetje wat Jannik zei, denk ik. Daar is dat een prachtige gelegenheid om dit soort dingen te doen, juist op Artis Day. Ja, dan mogen we gewoon trots zetten. Of net? Nou ja, dat is eigenlijk wel een vraag natuurlijk die ik heb. Want ja, dit weer de eerste editie. Nou ja, je hebt zelf nog wel een soort evaluatie gehad. Ja, waar is het jongen hebben we een evaluatie. Ja. En dat zullen we hen denk ik dit er dan net helemaal goed vinden. Kunnen we dan ook even bepraten natuurlijk. Dat zeven nog net voor de radio. Maar, nee, dat hoeft ik niet. Maar de vraag is eigenlijk dan ik nog van, kreeg dit een vervolg? Had mij onbelangrijk wel. Maar ja, ik ben net alleen de baas. Hè, dus, nee. Dus, en ik weet net hoe die andere denkt. Volgens mij ook, of net Jan? Ja, zeker. En dat mag ik even zeggen. Als je een jury hebt, en die ben ik dan onafhankelijk. Ja. Zat wij nou deze jury selecteert hier. Van elke gemeente hier. Grote complimenten voor die mensen. Ja. Want die gaan daar hartstikke serieus mee om. En dan leed je echt zien dat het wat in de malken te brakkelen had. Ja. Dat weer misschien ook nog wel een ding wat er wel live. Want er weer natuurlijk 30 ploegen die zich aanmelden hier. Daar is er 4 ploegen Lutsen. Ja.
is dat net wat er beperkt? Is dat een punt eventueel wat mij moet in zijn evaluatie om te zeggen, goh, moet je dat ik oors van? Want ja, dan zijn er dus 26 ploegen die dus net bezocht worden. Nee, dat is misschien een puntje hier van ons. We afweer maar het uitbreidje. Ze zei van we gewoon net naar 4, maar naar 8 mensen of 8 teams. Dat zijn al die dingen die mij even niet omgaan laten. En daar mij het door gaan. Hoe kunnen we het misschien wat groter maken? Maar net te groot, want dan versoep je er weer in. En maar dat technisch uitvoerbaar werden. Hè? Want het is ADSD, het programma wordt het maar zo lang. En als je dan nog technisch alles voor kan brengen, maar zodat er uiteindelijk goede filmpjes komen, dat vreegt niet. Ja. En ken je van al die mensen die het mij doen, dan echt naar vrije, het maakt dat jongens zo'n 8 uur het worden. Nou, dat zijn afwagingen die je maatje maakt. Ja. Ben je dingen circa die je nou naar boven shit van goh, die misschien oors regelen willen maken als er een tweede editie komt? Nou, ik denk het, als ik en ik zie naar hoe het nou voor ons is, dan denk ik van dat een hoofdlijn is. En natuurlijk kan je daar altijd nog op ingrijpen om te zeggen van hoe kunnen we het verbeteren. Hier en daar even wat te verbeteren, maar daar kunnen we het wel eens die over hebben, even maalkoor, waarover we daarmee naar moeten treden, want ik denk dat iedereen even een systeem heeft. Ja. Nou, dat denk ik. Kijk, wij wachten de evaluatie maar even al en dan jij dat vast nog voor Ik wil je in ieder geval bedanken van je taljachting. Van deze toch prachtige evenementen ingebouwd. Die zei wat er ook hier uiteindelijk als initiatiefnemers organiseerd wij. Tegen dank en van nou een goed weekend.